Welkom bij Islam Next Level, een plek voor meer verdieping in en over de islam. De 99 mooiste namen, of de voortreffelijke en oneindige eigenschap van Allah, de meest glorieuze. We hebben al een begin gemaakt om ons te verdiepen in de 99 mooiste namen van Allah. We gaan er nog enkele weken mee door. In video 2.6 hebben we de eigen naam van God behandeld. Zoals al aangegeven is Allah zijn eigen naam en niet een van zijn eigenschappen. En met de 99 mooiste naam van Allah kun je hem benoemen en omschrijven. De naam Allah omvat echter al deze 99 eigenschappen van God. Dit kun je vergelijken met wat wij ook doen in het dagelijks leven. Bijvoorbeeld, iemand die Sarah heet, kun je met de naam Sarah aanroepen. Als deze Sarah echter een hele goede dichteres, of wetenschapper, een kunstenares is, dan kun je haar ook met een van deze eigenschappen benoemen en omschrijven. Dan kun je bijvoorbeeld zeggen, de geweldige dichteres, de grote wetenschapper, de unieke kunstenares. Iedereen weet dan wie je met deze eigenschappen bedoelt. Als je vervolgens Sarah zegt, dan bedoel je daarmee de Sarah die dichteres, wetenschapper en kunstenares is. De naam Sarah omvat namelijk al deze eigenschappen en kwaliteiten van persoon Sarah als persoon. De naam Allah omvat alle 99 mooiste namen of de voortreffelijke eigenschappen van God. Dus als je Allah zegt, dan geef je eigenlijk ook aan dat hij vergevensgezind is, barmhartig is, genadevol is, etc. Welnu, de 99 mooiste namen van Allah. Ik zal ze niet allemaal gaan behandelen, maar een aantal waarmee we inshallah God beter zullen leren kennen. Ik zal ook behandelen wat het effect zal zijn op ons als persoon als we deze naam beter leren kennen. Ik zal beginnen met de namen Ar-Rahman, de barmhartige, en Ar-Rahim, de genadevolle. Deze twee namen komen het meest voor in de Koran en de profeet Mohammed, vrede zij met hem, riep God het vaakst aan met deze namen. Dus als je Ar-Rahman zegt in plaats van Allah, dan bedoel je met beide de schepper van hemel en aarde. De Koran begint met de basmala, oftewel Bismillahirrahmanirrahim. Elke moslim kent dit. Een moslim probeert zoveel mogelijk elke handeling die hij of zij doet vooraf te laten gaan door de basmala. Bismillahirrahmanirrahim. En dit betekent in naam van Allah, de meest barmhartige, de meest genadevolle. Hij zegt de basmala op als hij begint met eten of drinken, gaat werken, iets opbakt van de grond, zijn auto opstart, de deur van zijn woning opent, etc. De basmala komt in totaal 114 keer voor in de Koran. 113 keer aan het begin van dus 114 soera's die de Koran behelst. En 1 keer in Surah An-Naml, hoofdstuk 27, vers 30. In elke basmala wordt dus benadrukt dat Allah barmhartig en genadevol is. Als het eerste hoofdstuk van de Koran openslaat, dan gebeurt er iets heel opvallends. Dit hoofdstuk gaat als volgt. Bismillahirrahmanirrahim. In naam van Allah, de meest barmhartige, de meest genadevolle. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alle lof en dank komt alleen Allah, de Heer van alle schepsels toe. Ar-Rahmanir-Rahim. De meest barmhartige, de meest genadevolle. God leert de mens dus dat hij Allah heet en dat hij de meest barmhartige en de meest genadevolle is. Naast de 114 keer dat de naam Ar-Rahman, oftewel de barmhartige, in de basmala wordt genoemd, komt deze naam nog 57 keer voor in de Koran. Het is zelfs de naam van hoofdstuk 55, Surah Ar-Rahman van de Koran. Deze surah begint als volgt. Bismillahirrahmanirrahim. In naam van Allah, de meest barmhartige, de meest genadevolle. En de surah begint dan met Ar-Rahman, de meest barmhartige. Naast de 114 keer dat de naam Ar-Rahim, de genadevolle, in de basmala wordt genoemd, komt deze naam nog eens 114 keer voor in de Koran. En wat je dus ziet is dat de namen Ar-Rahman en Ar-Rahim in totaal 399 keer voorkomen in de Koran. Allah, de vergeefsgezinde, geeft dus in de Koran 399 keer aan dat hij de meest barmhartige en de meest genadevolle is. Deze twee namen worden dus heel vaak in combinatie genoemd.
En wat er ook gebeurt is dat deze namen vaak al in combinatie met andere namen, zoals de namen de vergeefsgezinde, de liefdevolle, de berouwaanvaardende genoemd worden in de Koran. En nu een vraag aan jou. Hoe meer kan benadrukt worden dat Allah, de schepper van hemel en aarde, de meest barmhartige, de meest genadevolle, de liefdevolle, de vergeefsgezinde is jegens zijn schepsels? Rijmt dit wel met de gedachte dat de God van de islam een straffende God is? Nou, ik denk het niet. God is dus niet iemand die er alles aan doet om de mensen in de hel te krijgen. Integendeel, hij geeft iedereen alle ruimte om het paradijs te betreden. De namen Ar-Rahman en Ar-Rahim betekenen feitelijk degene die mededogen toont, degene die medelijden heeft, maar ook degene die een ander geen pijn doet. En wat het feitelijk ook betekent is, degene die oneindig veel gunsten verleent. God geeft alles wat een schepsel nodig heeft. Hij geeft alles wat de mens nodig heeft. Het begint al met de schepping van de mens wanneer hij wordt geplaatst in de baarmoeder. De baarmoeder is een veilige omgeving. Een leuk weetje is dan dat de vertaling van baarmoeder in het Arabisch Rahim betekent. En Rahim en Rahman en Rahim stammen van hetzelfde woord. Het schepsel in de baarmoeder krijgt dus alles wat hij nodig heeft om tot ontwikkeling te komen. Hij krijgt zuurstof en voedsel aangevoerd, afvalstoffen worden afgevoerd. En na de geboorte krijgt het kindje 2 engelen, zijn ouders, toebedeeld die zich over hem ontfermen. Deze 2 engelen doen er alles aan om ervoor te zorgen dat het kind zich in een veilige omgeving verder kan ontwikkelen. Op deze manier kunnen we duizenden gunsten van God opnoemen die het kindje voor niets krijgt om zich te kunnen ontwikkelen. Als volwassene krijgt hij verder duizenden, miljoenen gunsten om zijn leven voort te zetten. En deze gunsten zijn er zoveel dat, zoals God dat in Surah An-Nahl, of de hoofdstuk 16 vers 18 van de Koran aangeeft, wij deze gunsten niet kunnen tellen. De naam Ar-Rahman, de barmhartige, en de naam Ar-Rahim, de genadevolle, lijken dezelfde betekenis te hebben. Maar er is wel een duidelijk verschil tussen deze 2 namen. De naam Ar-Rahman is omvattender dan de naam Ar-Rahim. De naam Ar-Rahman komt tot uiting hier op aarde. God begunstigt iedereen. Of deze gelovig is of niet, goed is of niet, eerlijk is of niet. Het maakt niet uit hoeveel zondes je of fout je hebt begaan. God begunstigt je met de dingen die je nodig hebt. En dit omdat hij Rahman, oftewel barmhartig is. De naam Ar-Rahim zal echter meer in het hiernamaals tot uiting komen. God zal alleen de rechtvaardigen met zijn gunsten omringen, de onrechtvaardigen niet. God zal alleen degenen die eerlijk zijn begunstigen, de oneerlijke niet. En God zal alleen degenen die oprecht zijn belonen en niet degene die dubbelhartig is. De naam Ar-Rahman is dus veel omvattender dan de naam Ar-Rahim. De profeet Mohammed, vrede zij met hem, heeft het volgende gezegd. De barmhartigheid van Allah omvat alles. Nou, dit komt overeen met wat God zegt in Surah Al-A'raf, hoofdstuk 7, vers 156. Mijn genade omvat alle dingen. De profeet Mohammed, vrede zij met hem, heeft tevens het volgende gezegd. Wees barmhartig tegen degene op aarde, opdat degene boven de hemelen, oftewel Allah, barmhartig zal zijn jegens jullie. In deze hadith en vers wordt het belang van barmhartigheid weergegeven. Het stimuleert de mens mededogen te tonen, medelijden te hebben met anderen. Niet alleen met mensen, maar ook met dieren. Feitelijk met alle levende wezens. Barmhartigheid houdt ook in dat je de ander begunstigt. Dus de ander een handreiking biedt. Met barmhartigheid wordt dus niet bedoeld dat je medelijden hebt met de ander en verder toekijkt. Nee, het houdt in dat je je inzet om hem te helpen en om hem uit zijn lijden te verlossen. Het houdt in dat je tijd maakt voor anderen, voor degene die eenzaam is. Het houdt in dat je zieke mensen bezoekt. En het houdt in dat je de ander helpt om vooruit te komen. Om de omvang van de barmhartigheid en genade van Allah, de vergeefsgezind, te illustreren, zal ik het volgende voorbeeld geven. En dit voorbeeld is gebaseerd op een hadith, oftewel een overlevering van de profeet Mohammed, vrede zij met hem. Er is een eindeloos oceaan. In deze oceaan bevindt zich een eiland. Op het eiland is er een boom. En in deze boom zit een vogel. En deze vogel heeft een heel klein graankorreltje in zijn snavel. De oceaan vertegenwoordigt de barmhartigheid van God. Het eiland staat voor het heelal. Nou, ga maar na hoe groot het heelal is. Nou, het diameter van het heelal is 93 miljard lichtjaren. 93 miljard lichtjaren. Nou, dat is een immens groot. We kunnen ons nauwelijks een voorstelling maken van hoe groot het heelal is.
Het eiland vertegenwoordigt dus het heelal in vergelijking tot de barmhartigheid van God. En de boom op het eiland staat voor de aarde, piepklein dus. En de vogel in die boom staat voor alle mensen die ooit hebben geleefd, nu leven en in de toekomst zullen leven. En de graankorrel in de snavel van de vogel staat voor alle zondes en fouten die alle mensen bij elkaar hebben gemaakt. Zal de graankorrel opgemerkt worden als deze in de oceaan zou vallen? Nou, dit is een klein voorbeeldje om de omvang van de barmhartigheid van God een klein beetje te begrijpen. En ik hoop dat dit voorbeeld je enig houvast biedt om de namen Er-Rahman, de barmhartige, en de naam Er-Rahim, de genadevolle, een heel klein beetje te begrijpen.